Jim vreeg ik vast au dat ik hier verskworrende enthousiast in de chiste zit. Nou, dat zal ik je vertellen. Want ik hier wat leren over een vraat. Een nieuwe vraat en een vraat waar ik nooit van dacht hier dat me zo interesseren zou. En dit hele avontuur begon met Epke van Hepke dat er een video maakte over de sterren. In dit gebouw, daarbij, wil ik naar de sterren zijn, Willem. En ik wie vanzelfs benijd. Dus ik vreeg hem of dat ik dealen wil. Het Radisson Blu Hotel. Een van de hoogste gebouwen van Lyon. Als ik op ben, dan hoop ik alle jaren sterren te zijn. Maar hij kwam er ook gauw achter dat het net genoeg wezen zou. Chagno, ik zie dus helemaal niet. De sterren volgen gewoon net te zien en dat komt dus door al die lachjes onder mij van de ster zelf. Dan zul je het joch van de sterren hebben. Want uiteindelijk is dat ik gewoon een joch. Ik als ik hier stier, midden in de stad, zoek ik gewoon die sterren. Ik denk toch echt dat ik naar zo'n dark place sta, man. Maar je kent die superfoto's wel, toch? Wist wel die foto's van prachtige sterrenhemels? Ik wie dus benijd of ik zo'n prachtige hemel schenken. Dus ik ben nooit op zo'n feum in Burgenbuur. Ik ben hier op een prachtige locatie, ik sta hier nou eens in een prachtige sterrenhemel. Maar waar ben je nou eens? Je bent hier in het Observeum in Burgum. En wij zijn de enige publiekelijke sterrenwacht nog in heel Noord-Nederland. 1 of 2 keer in de avond dan kan men hier langskomen om de sterren te bekijken. We hebben meerdere telescopen staan. Zelfs op dagen waarop er heel veel lichtvervuiling is of het is bewolkt, dan hebben we ook nog binnen een projector staan waarmee we dus van alles kunnen laten zien. Ja, jochtversmarging. Wat is dat? Nou, het is eigenlijk een overschot aan licht. Door de jaren heen hebben we in onze beschaving steeds meer en meer licht. Alles brandt de hele nacht door. Toorpanden die leeg zijn 's nachts of winkels of reclamezuilen. En naast dat het energieverspillend is, we hebben het nodig op de grond. En niet overal naartoe schijnen. Dat gaat ten koste van wat je dan nog ziet aan de sterren. Ik ken een collega van mij, Hepke, en die zit in Lyon, in Frankrijk. Hij wil een foto maken van de sterren, maar het lukte hem net. En hij zei dat het door het log komt. Maar klopt dat? Dat denk ik wel. Als hij midden in een grote stad staat, dan heb je zoveel extra licht. Zoals wat ik Kijk, niks niks. zie. Ja. En had je ook nog Hepke een tip? Ja, nou ja. Ik kan er dan het beste heen gaan om een foto te maken. Nou, zo ver mogelijk van een grote stad. Gewoon waar er zo min mogelijk licht is. En die tip, die heb ik begrepen. Ik ga naar de bergentrein. Het zit al op. Achter mij is de berg al zien. En je kent de mannen daar al zien. Het is een heldere lucht. Ik ben dus benijd hoe het van de jong daar is. Het is wel hoger als 1800 meter. Het komt omdat we hier in de Franse Alpen zijn. Als ik hier van de jonge sterren zien kan, dan weet ik het niet meer. Nou is het nog goed daar, dus nu zie je hem gewoon een mooie blauwe lucht. Even wachten. Ongelooflijk hoeveel sterren je kan zien. Nou, mijn missie is geslaagd. Ik ben nou dus op zo'n skypark. Oftewel zo'n plak waar net volle jocht is. Net volle jocht vervuiling. Hepke, ik ben er wat stoofvoer naast. Maar ik kan je vertellen, dat is lang net zo mooi als dit. Wat vet. Wauw. Jongen, Ja. met een verrekijker kun je ook al heel veel zien. En nu begreep je hem waarom ik zo enthousiast in de chuster zit. Deze video wie natuurlijk oorzaak. Maar vond je hem het wel leuk? Laat het dan weten in de comments op ons YouTube kanaal. En like de video, want dat helpt dus enorm. Wist je wat ik krijg realiseren? Normaal maken we altijd video's over de verschil tussen landen. Maar Joet, wist ik wist op de vraag, elke iemand zoekt naar hetzelfde universum.